Dat is nog steeds triest hoor, voor mij. Zeg, hoe zou ik de film geven? Ik weet niet hoe je eruit ziet daar. Dat is heel veel. Hoi. Hm? Ik kan niet zo uit uit mijn glas nu. Dat is jouw probleem. Hey. Proost. Feest. Hier neem een beetje water. Neem heel een beetje water. Het was wel